Dankjewel. Goeien en tegen welkom bij het Grut Fries Dicté 2016. Je vanuit de mooie Steertenzeel in het Provinciehuis in Ljouwert. En het is voor de 14e keer dat dit dicté organiseren wordt, terug de AVOEK, het taalcentrum Friesk van het Zeedin en de Frieske Academie. En hij het al warm? Ja, hè? De prijs dat het omgeeft, dat is het Gouden Dakje. En die prijs is voor die jonge jaren die het dicté het beste maakt. En we hebben ook nog het Lion Dakje, en dat is voor de bekende Fries die het dicté het beste maakt, want die zitten hier ook. Ik zal hem eerst even voorstellen aan de jury. Die zitten er op de plakken van de deputaire. Allereerst Mirjam Vellinga van de AVOEK. En Jelle Bangma van het Zeedin. En de voorzitter van de jury, Hendrik Zijens van de Frieske Academie. En in het midden, op de stoel van commissaris Jorritsma, op het troon, zit Sietse de Vries. En hij had het dicté van dit keer schreeuwen. Hoe veel dat, Sietse? Geweldig. Nou ja, het idee dat sommige mensen een beetje zitten te trillen en zeggen van hoe komt het en dat ik dat veroorzaken had, dat is een heel mooi idee. Ja, is het dreig maken? Nee, ik denk dat het wel een beetje taf valt. Ja? Ja, ik denk dat het wel taf valt. En wat is het thema? Waar gaat het over? Het gaat een beetje over taal van de generaties. Jongeren die hebben vaak een flauw idee wat ouderen bedoelen en ouderen hebben vaak een idee wat hun ben bedoelen. Oké, dus over taal en over jong en oud. Ja, en hoe de verschoning daartussen. Ja. Jan Ibema is de winnaar van vorig jaar. Hoe hast je hier op tijd? Nou, net eigenlijk. Nee? Nee. Vlinier ging het goed, dus ik denk het zal nou ook wel weer los rennen. Ja. En hiernaar zit Sietske Poepjes. Ja. Hast je daar het? Ja, een heel iets beetje. Wij scrollen bij de provincie uw mailtjes en uw stikken ben ik in het Fries keren. Dus dat is al een beetje tarering. En ik heb de haatlijn van wat, wel lezen de meeste flaters, meesten die het bestuderen. En daar heb ik het maar bij lid, want toen was het 14 te zenuwachtig was. Ja, een nieuwe stavering misschien? Nou, die negeer ik wel ik wat. Dat is misschien nog krek iets te volle. En Anneke Dauma. Ja, ik hoor het echt bij me met mijn taal. Door de staveringen en dat, ja. Ik heb me er net zo, ik liet het op me aankomen. Ja, net benauwd. Nee, ik bedoel maar, als ik al fouten maak, dan kan ik er jongen alleen maar van leren. Dat is zo. En heel groot succes. Ja, dank u wel. We zijn hartstikke aan het dicté en het gaat zo. Eerst zal de schreeuwer Sietse de Vries het dicté in zijn geheel voorlezen. Daarna zal ik het restig in zinnen en in stukjes nog een keer aan hem voorlezen. Maar zolang het Sietse aan het woord is, dan hoe je nog net maar te schreeuwen, dus je kan eerst nog even rustig achterover leunen. Het woord is aan Sietse de Vries. Goeie. Het is aan tafrieltje dat mannig goedwolende heid de oude decennia wel zo komen is. Doorta, het ziegt. Of dat echt ziegde is net van belang. Het gaat om een reactie van de band. Praat net zo nu over de tocht. Een woord dat voor de ene generatie bij het vocabulaire van Alden Diet is in de egen van de volgende generatie oud-vrenzig. Gaurus gaat dat mank met een beschuttingsverschouwing. Als Spaken, een koordenien, het oertijdig waar had, associeert het zijn paniekerige paken sinds dat al gauw met klimaatverandering. Mogelijk zelfs dat de zijn klaaiing der voortdurend bij onpost. Als Beppe van een huig of een meepsk smjunte eindje rept, vleende de bands naar de Chinees voor een Peking ein. Als het broeken van allerhande nijmodderige woorden de oude Rijn irriteert, waarom zou de jonge Rijn dan geen argewaasje hebben maaien van woorden als keel, aufinje, ruwe stok of risselrjoken? Het verschil is dat het woord dat die oude woorden naar verwijzen net meer broekt wordt en dat voor het 21ste eeuwse instrumentarium dom wij geen Frieske woorden binnen. Woorden als grauwbrugge, kaartje of riedesigaar voor het alle Dijkse spraak behouden willen is geen helpen zijn aan. Het wordt een museumstikken. Correct als de artefacten dat ze naar verwijzen.
Oude mensen denken graag dat jetijds alles beter weer. Dat een potje Domini speelt te prefereren is boven de computerversie van Mahjong Classic of Game of Thrones. Omdat het een grutter beroep op de hassencellen docht. Of dat een grijdenkuier tussen de tienenblom, het franje kroet en het skippeneer superieur is aan een stadskuier tussen CNA, Douglas en McDonald's, bij gelijks om dat laatste in strijd wezen zoe met de waaiing van een snijn. Het drokst, er komen nog 2 in. Het drokst maakt de oude generatie hem vaak om het verslijveren van de taal en het grotse modjen van het Fries en het Nederlands. Paken wil net al te grauwerig oorkomen, maar het liefst zouden de slimste oertreders met een witboek in een penitentiaire instelling opsluiten. Och, zei de pessimist, oer 100 jaar binnen Wudden als ijsclub, Snierblien, Ijskop en Sniervaaien ek verdwoen en is het van het Friesk alleen nog een exotisch goeie oer, speciaal voor de toerist. De optimist die zei, het Friesk is het taai als jidde. Dit wie het dicté van Sietse de Vries. En ik zal deze zin, het ben zo'n in totaal, sta er gewoon van je hem voorlezen. En dan ik nog in stikjes, zodat je hem restig maar schreeuwen kennen. Eerste titel maar eens. Goeie. Zijn Ian eerst in zijn geheel. Het is een tafereeltje dat monnig goed wollende heid de oude decennia wel eens oerkomen is. Doordat het ziegt. Als het echt ziegde is net van belang. Het gaat om een reactie van de band. Praat net zo nuver. Het tocht. Een woord dat voor de ene generatie bij het vocabulaire van al den dajet is in de ere van de volgende generatie oud-vrenzig. Nou in stukjes. Het is zo'n tafereeltje. Het is zo'n tafereeltje. Dat mannig goed wollende heid. Dat mannig goed wollende heid. Dat mannig goed wollende heid. De alroene decennia. De alroene decennia. Wolrus oerkommen is. Dubbele punt. Wolrus oerkommen is. Dubbele punt. Ik wil het nog een keer doen, Anneke. Het is een tafereeltje dat mannig goed wollende heid de oude decennia wolrus oerkommen is. Dubbele punt. En dan doorta het ziegt. Punt. Als het echt ziegde is net van belang, komma. Als het echt ziegde is net van belang, komma. Als het echt ziegde is net van belang, komma. Het gaat om de reactie van de band. Dubbele punt. Het gaat om een reactie van de band. Dubbele punt. Het gaat om een reactie van de band. Dubbele punt. Praat net zo nuver. Punt. Het tocht. Punt. Praat net zo nuver. Punt. Het tocht. Punt.
Een wurd dat voor de ene generatie. Een wurd dat voor de ene generatie. Een wurd dat voor de ene generatie bij het vocabulaire van al den die jet, komma. Van al den die jet, komma. Een woord dat voor de ene generatie bij het vocabulaire van al den die jet, komma. Is in de eren van de volgende generatie oud-vrenzig. Is in de eren van de volgende generatie oud-vrenzig. Punt. En dat wie zin hier nog maar. Ik zal de zin nog even in één keer doen, goed? Ja? Het is aan tafereeltje dat mannig goedwollendeheid de oude decennia wel eens oerkomen is, dubbele punt. Doorta het ziegt. Als het echt zierde is net van belang, het gaat om een reactie van de band. Praat net zo over, het tocht. Een woord dat voor de ene generatie bij het vocabulaire van al den dijet is in de eren van de volgende generatie oud-vrenzig. Ben je bij? Zin 2. Eerst doe ik de zin even in zijn geheel. Gauders gaat dat mank met een betjuttingsverschouwing. Punt. Als Paken een koornien het oer taaiig waar had, associeert zijn paniekerige pakensisser dat al gauw met klimaatverandering. Mogelijk zelfs dat er zijn klaaiing der voortendaliks bij onpast. Als Beppe van een huiig of een meepsk smjente eindje rept, vleerne de bansband naar de Chinees voor een Peking-ein. Punt. En nou in stikjes. Gauders gaat dat mank. Gauders gaat dat mank. Gauders gaat dat mank met een betjuttingsverschouwing. Met een betjuttingsverschouwing. Met een betjuttingsverschouwing. Punt. Als Paken, komma, een koorden in, komma. Als Paken, komma, een koorden in, komma. Het oertaaiig waar had, komma. Het oertaaiig waar had, komma. Het oertaaiig waar had, komma. Associeert zijn paniekerige pakensisser. Associeert zijn paniekerige pakensisser. Associeert zijn paniekerige pakensisser. Dat al gauw
met klimaatverandering. Dat al gauw met klimaatverandering. Dat al gauw met klimaatverandering. Punt. Mogelijk zelfs dat er zien klaaiing. Mogelijk zelfs dat er zien klaaiing. Mogelijk zelfs dat er zien klaaiing der voortendaliks bij onpost. Punt. Der voortendaliks bij onpost. Punt. Er komt nog een stukje. Ik wacht even dat elke niet bij is. Als Beppe van een huiig. Als Beppe van een huiig. Als Beppe van een huiig of een meepsk. Of een meepsk. Je moet even een lip lezen, zeker. Of een meepsk. Of een meepsk. Meepsk. Of een meepsk. Meepsk. Je weet wel, meepsk. Meepsk. Als Beppe van een huiig of een meepsk smjunte eindje rept, komma. Smjunte eindje rept, komma. Smjunte eindje rept, komma. Rept. Een smjunte eindje. Rept. Als Beppe van een huiig of een meepsk smjunte eindje rept, komma. Vleene de bansban naar de Chinees voor een Peking-ein. Vleene de bansban naar de Chinees voor een Peking-ein. Vleene de bansban naar de Chinees voor een Peking-ein. Punt. Dit weer Sint-Waar. Is iedereen Safier voor Sint-Rijen? Oké. Eerst in zijn geheel. Als het broeken van allerhande nijmoederige woorden de oude Rijn irriteert, waarom zou de jonge Rijn dan geen argwaansje hebben maaien van woorden als keel of veenje, ruwe stok of risselrioke? Het verschil is dat het gwot dat die oude woorden naar verwijzen net meer broekt wordt en dat voor het 21ste eeuwse instrumentarium dan wij geen Frieske woorden binnen. Sint-Rijen. Als het broeken van. Als het broeken van. Als het broeken van. Alderhande nijmoederige woorden. Alderhande nijmoederige woorden. Alderhande nijmoederige woorden. De oude Rijn irriteert, komma. De oude Rijn irriteert, komma. De oude Rijn irriteert, komma. Waarom zou de jonge Rijn? Waarom zou de jonge Rijn
waarom zou de jongerein dan geen argewaasje hebben maaien? Dan geen argewaasje hebben maaien? Dan geen argewaasje hebben maaien van worden als keel of veenje. Keel of veenje. Ja, maar je net te volle bij voorstellen, Anneke, wat het al je budget. Keel of veenje. Dat doe ik maar op de taas. Ja? Prima, prima. Keel of veenje, komma. Ruwe stok. Ruwe stok. Ruwe stok. Of risselrjoken, vraagteken. Of risselrjoken, vraagteken. Of risselrjoken, vraagteken. Het verschil is dat het gwot. Het verschil is dat het gwot. Het verschil is dat het gwot dat die oude woorden naar verwijzen. Dat die oude woorden naar verwijzen. Dat die oude woorden naar verwijzen. Net meer broekt wordt. Net meer broekt wordt. En dat voor het 21ste eeuwske. En dat voor het 21ste eeuwske. En dat voor het 21ste eeuwske instrumentarium. Instrumentarium. En dat voor het 21ste eeuwske instrumentarium doen wij geen Frieske woorden binnen. Instrumentarium doen wij geen Frieske woorden binnen. Ga je met alle hier? 3 zinnen hebben we gehad. We zijn haast op een helte. Ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Maar wel moet Sietsma van het Jeugdjournaal. Nou, ik vind het wel dreig. Ik weet van sommigen weten niet iets wat de betekenis ervan is. Jongen. Ja, ik kan het eens proberen. Hoe is het alleen nog maar te staveren, hè? Nou, alleen maar. Ja, dat scheelt. Ja. Nou. Hoe gaat het met Douwe Heringa? Fantastisch. Ja? Ja, het is echt... dat valt me net mooi. Nee? Nee, het is wel dreig. Ja. In dat woord wat we hier krijgt. Meepsmunt? Ja, meepsmunt, eind. Maar je kan bij elkaar zien, hè? Nou, dat doe ik net. Volgens mij is Iris, die naast mij, die doet het hartstikke goed. Oké. Wij zijn echt... Wij zitten alleen maar te puffen en te steunen. Ja. Dus zij zegt maar, we zitten leidje van... Nou, de holle koe horen, hè? Ja, dat slag het. En hoe gaat het met jou? Gitarig. Ja. Ja, het valt mij net al. Tenminste, nou ja, er zijn wel wat vreemde woorden bij, maar ik kan het nog wel bij horen. Ja, mooi. Ik zie niks op jouw papier. Nee, ik heb het alleen een briefje vol. Oké. Dus ik hoop je dat de correctie meestal het lezen kennen. Het ziet er heel Er zijn wel fris uit. wat flatertjes die zitten, maar ik doe vooral al mooi. Prima, dat mag ik. Doe is best. Succes. Mooi, dank je. We gaan verder met Sin Fjouwer. Ik doe hem even in zijn geheel. Worden als grillbroggen, kaartje of riedersigaar voor de alledaagse spraak behouden willen, is geen helpen zijn on. Het worden museumstikken,
Krekt als de artefacten dat ze naar verwijzen. Punt. Worden als griotbroggen. Worden als griotbroggen. Worden als griotbroggen. Komma. Kaartje. Kaartje. Of riedersigaar. Kaartje of riedersigaar. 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 Dus worden als grillbrogge, kaartje of riedersigaar voor de alledaagse spraak behoren willen. Voor de alledaagse spraak behoren willen. Voor de alledaagse spraak behoren willen is geen helpen zijn on. Punt. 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 Het worden museumstikken, komma. Het worden museumstikken, komma. Het worden museumstikken, komma, krekt als de artefacten dat ze naar verwijzen, punt. Krekt als de artefacten dat ze naar verwijzen, punt. Krekt als de artefacten dat ze naar verwijzen. Krekt als de artefacten dat ze naar verwijzen. Ik doe de Sint-Fjouwer nog één keer in zijn geheel. Worden als grillbroggen, kaartje of riedersigaar voor de alledaagse spraak behoren willen, is geen helpen zijn on. Punt. Het worden museumstikken, krekt als de artefacten dat ze naar verwijzen. Punt. Ben ik al je taal on Sint-Vijf? Oude mensen denken graag dat jettiets alles beter wie. Dat een potje dominee spelen te prefereren is boven de computerversie van Mahjong Classic of Game of Thrones. Omdat het een groter beroep op een hersencellen doet. Of dat een graaidekuier tussen de tienenblommen, het franje kroet en het skippeneer superieur is aan een stadskuier tussen CNA, Douglas en McDonald's. Bigleaks, omdat dat laatste in strijd wezen zou met de wijing van een snij. Oude mensen denken graag. Oude mensen denken graag. Ja, ze denken graag. Oude mensen denken graag. Dat jettiets alles beter wie, komma. Dat jettiets alles beter wie, komma. Dat een potje dominee spelen. Dat een potje dominee spelen. Dat een potje dominee spelen te prefereren is. Te prefereren is.
te prefereren is boppe de computerversie. Boppe de computerversie van Mahjong Classic. Van Mahjong Classic. Van Mahjong Classic. Of Game of Thrones. Of Game of Thrones, komma. Of Game of Thrones, komma. Ont het een grutter beroep op een hersencellen dot. Ont het een grutter beroep op een hersencellen dot. Punt. Omdat het een grutte beroep op een hersencellen doet. Punt. Of dat een graaidekuier tussen de tienenblommen, komma. Of dat een graaidekuier tussen de tienenblommen, komma. Of dat een graaidekuier tussen de tienenblommen, komma. Het franje kroet en het skippeneer. Het franje kroet en het skippeneer. Superieur is aan een stedskuier. Superieur is aan een stedskuier. Tussen CNA, Douglas en McDonald's, komma. Tussen CNA, komma, Douglas en McDonald's, komma. Een stedskuier tussen CNA, Douglas en McDonald's, Bigeliks, ont dat laatste in strijd wezen zoe. Bigeliks, ont dat laatste in strijd wezen zoe. Bigeliks, ont dat laatste in strijd wezen zoe met de wijing van een snijn. Maar de wijing van een snijn. Maar de wijing van een snijn. Maar de wijing van een snijn. Punt. Dat wie is in 5. Nog één keer in zijn geheel, dan kan je hem nog even nijsje dat je hem willen. Oude mensen denken graag dat jet iets alles beter wie. Komma, dat een potje Domini spelen te prefereren is boven de computerversie van Mahjong Classic of Game of Thrones, omdat het een grutte beroep op een hersencellen doet. Of dat een graaidekuier tussen de tienenblommen, het franje kroet en het skippeneer superieur is aan een stedskuier tussen CNA, Douglas en McDonald's, Bigeliks, omdat dat laatste in strijd wezen zoe. Maar de wijing van een snijn. Even de pendel. Ik ben zo benieuwd hoe het mij hem gaat. Ik ben even naast Chris Wassenaar de keert zitten. Ja, goeie. Is dit moeilijker als keertje? Ja, haast wel, ja. Ik dacht eerst toen het voorlezen, nou, ik denk dat het net samen lastig, maar als je dan weer een fijn krijgt, dan denk je van, hoe maak ik alweer? Wat weer het dreigste?
Nou, meerdere. Ja? Ja, meerdere, ja. Koersten worden we? Nou, sommigen net, nee. Nee. Ik weet niet meer zijn welke we naar winnen, maar dan winnen een bij. Nou, ik weet net niet wat bezit, maar nou ja. Nou ja, dat ben Ik ik. ga er wat van maken. Ja. Nou, prima. Nog 2. Nog 12. 12 winnen of 12 12 van in. ja. Nou ja. Ja. Misschien nog 1, 2 foutjes erbij, dan Ja. stik boven 180. Oké. Daar geef je voor, hè? Prima, zo'n zelfvertrouwen. En hoe is het maar weer bewieling? Voor best. Ja? Ja, Maar dicteer ik? dat is wat oors. Ik doe mijn best. Ik probeer iemand zo goed mogelijk te luisteren naar hoe ze het uitspreekt. En dat maar wat op te schrijven. Maar daar zit een hele drege ding bij. Ik doe mijn best. Graag. Dat doe ik. Ja. En hoe is het met jou? Ja, goed. Ja? Ja, het is wat dreig. Ja? Ja. Valt het al? Ja, het is net alweer even makkelijk. En mijn de Talma zit ernaast. Ja, ik heb vroeger hier een bletsje in Friesland. Toen je ziet de Friesland vaak over het minder Fries dat we hier bezig zijn. Het is net beter worden valt meer. Nee? Nee. Ik zou wel wat terug En hebben. ik vind de race nog schroeven. Het schreeuwen zelfs. Ja. Om zo lang een pennen bij te houden. Ja. Dat ben we net mee wend, hè? Of tenminste net iedereen. Ja. Nou, proto succes. We zijn taal sensais. Het drokst maakt het de oude generatie hem vaakst om het verslijveren van de taal. En het grotzemodjen van het Friesk en het Nederlands. Punt. Paken wil net al te grauwerig oerkomen. Maar het liefst zouden de slimste oertreders met een wordboek in een penitentiaire instelling opsluiten. Goed, sensais, instikjes. Het drokst maakt het de oude generatie hem. Het drokst maakt het de oude generatie hem. Het drokst maakt het de oude generatie hem vaaks om het verslijveren van de taal. Vaaks om het verslijveren van de taal. Vaaks om het verslijveren van de taal. En het grotzemodjen van het Friesk en het Nederlands. Punt. En het grotzemodjen van het Friesk en het Nederlands. Punt. Russisch. Ja, dit is echt Friesk, jongens. Het grotzemodjen van het Friesk en het Nederlands. Punt. Paken wil net al te grauwerig oerkomen. Komma. Paken wil net al te grauwerig oerkomen. Komma. Paken wil net al te grauwerig oerkomen. Komma. Maar het liefst zoer de slimste oertreders. Maar het liefst zoer de slimste oertreders. De slimste oertreders met een wordboek. In een penitentiaire instelling opsluiten. In een penitentiaire instelling opsluiten. In een penitentiaire instelling opsluiten. Punt. Dat weer zijn 5. Nee, 6. Dit weer zijn 6. Nog een keer zijn 6. Het drokst maakt het de oude generatie hem vaaks om het verslijveren van de taal en het grotzemodjen van het Friesk en het Nederlands. Punt. Paken wil net al te grauwerig oerkomen. Maar het liefst zouden de slimste oertreders met een wordboek in een penitentiaire instelling opsluiten. Nou mensen, nog één zin
Sinds zo'n. Eerst even in zijn geheel. Och, zei de pessimist. Oer 100 jaar binnen worden als ijsclub, snieblin, ijskop en snievaien ek verdwoen. En is van het Friesk alleen nog een exotisch goeie oer. Speciaal voor de toerist. De optimist zei: het Friesk is zo taai als jidde. Instikjes. Och, komma, zei de pessimist, komma. Och, komma, zei de pessimist, komma. Oer 100 jaar binnen worden als ijsclub, komma. Oer 100 jaar binnen worden als ijsclub, komma. Oer 100 jaar binnen worden als ijsclub, komma. Snieblin, komma. Snieblin, komma. Ijskop en snievaaien. Ijskop en snievaaien. Ik verdwoen. Ik verdwoen. Binnen worden als ijsclub, snieblin, ijskop en snievaaien. Ik verdwoen. En is van het Friesk alleen nog een exotisch goeie oer. En is van het Friesk alleen nog een exotisch goeie oer. En is van het Friesk alleen nog een exotisch goeie oer, speciaal voor de toerist. Punt. Alleen nog een exotisch goeie oer, speciaal voor de toerist, punt. De optimist zei, dubbele punt. De optimist zei, dubbele punt. Het Friesk is zo taai als jidde. Het Friesk is zo taai als jidde. Anneke shut me on. Het Friesk is zo taai als jidde. Ik zal sinds zo en ik nog één keer in zijn geheel voorlezen. Dat elke die hem nog even controleren kan. Och, zei de pessimist, oer 100 jaar binnen worden als ijsclub, snieblin, ijskop en snievaaien ik verdwoen. En is van het Friesk alleen nog een exotisch goeie oer, speciaal voor de toerist, punt. De optimist zei, dubbele punt, het Friesk is zo taai als jidde. Dit weer dicté. Applaus. Schietje de Vlier. Weer dreig. Ja. Je had het nou echt warm kregen, denk ik. Nou, we gaan nou even skoft. Je mag even een skoft nemen en even lekker wat drinken, even naaipraten. Dan worden de dictées nou ophellen.
En worden ze nijsjoen toch een heel ploegje correctoren. Ik loop wel een stukjes 24 onder leiding van onze jury vanzelfs. En dan aasen, dan krijgen de dictées weer om. En dan weten we hoe het oorroen is en waar de winnaars binnen. Graag ondaliks. Debuteren Sietske Poepjes, ja, hoe ging het? Er waren stukjes bij dat ik dacht, nou, dit gaat wel. Maar er waren niks stukjes bij dat ik dacht, nou, dit weet ik net. Ik vond het heel leuk om te doen, maar er zit ik volle flater zien bij mij. Nou, ik hield behoorlijk warm. Ik weet net hoe het bij mij weer, maar... Ja, het wie heat, Ja. het wie tropisch en het wie ik dreig. Lastig. Heel lastig. Echt, en ik moet gewoon eerlijk wezen, ik ben net zo'n goede schreeuwer in het Fries, maar ik denk, ik doe gewoon een keer mooi om te zien wat ik wolk in. Nou, wij vonden het dreig. Tenminste, ik. Ja, maar dat geldt van mij ik. Het bleef gewoon elke keer weer heel goed luisteren. Jaren was het juist en dan heb jij dat op te schreeuwen. Nou, dat is al dreig. We gaan door Meepsk en Meemsk. Nou, ik ga heel wat oorjet, dus blijkbaar heb ik net goed luisteren. Nou, maar het is wel hartstikke leuk. En het is ook goed om te zien hoe dreig het is eigenlijk. Hoe is het met Chris hoor? Ja, goed. Ja, zijn best wel. Ik ben heel positief. Ja. Wat weer dreigst? Nou ja, dat moeilijke woorden. Hè? Nou ja, nee, maar dan zag ik het zo uit. Dan leest het begin voor, dan denk je, nou, valt aan. Maar als er dan echt opschreeuwen, maar is dat weer het minste. Dus ik wil gewoon worden, dan denk ik, hoe mag dat ik alweer? Ja, dat weet je. Je broek het ermee, hè, dat is het. Ik heb echt geen flauw idee. Soms dacht ik, valt best wel daar. Maar dan kom ik, als nijdenk is, dan best echt de lul. En dan kiest hoe de gewone woorden nijdenk. Dan denk ik, wat weet ik, een risselrioken. Dan denk ik, nou, daar kom ik wel uit. Nou, ik denk dat ik het wel aardig knap deed heb, maar dat je hier vooral de oren jaren hoe ze het die hebben. Dan denk je, oeh, ik weet het net. Maar er zit ik woorden bij zoals penitentiair. Dat denkt van, oh, ik weet wel hoe ik dat scrollen had. Maar ik het net, krijg ik iets zoals in het Fries. En dan weet ik het, dat verriefeld wordt. Wist ze ook dat? Meemsk? Nee, geen idee. Heb je nooit, en Nee, hoe die nooit aan? echt. Nee. Heb je er nooit van Dus, gehoord? ik type een soort mailtjes in het Fries en appjes ik, maar daar komt geen meepskin voor. En, Nee. Nee. Nou, er zit een paar van die wat net vaak voorkomende woorden in die dat je denkt van hoe maak ik dit nou schreeuwen? En ja, ik geerstallingen en keppeltekentjes en trema's en zo. Dat is natuurlijk de finesse van het dictémaatje, maar daar ben ik net zo wist van. Ik haal hier naar je woordenjet. Ik weet de betekenis, de betjutting ervan nog steeds net, maar ik ga ze wel jet. Ja, maar dat zit in mijn leeftijd. Ik ben wat ouder, die woorden heb ik wel mooi kregen, maar ja, dat zei ik net alles. Er zitten zo'n rare bij. Eigenlijk is ze studeren, ja. Ik weet straks weer waarom lezen en dan denk ik, nou, wat zijn ze nou al hier? Zullen eens jaren, hoe dat daarom is. Ik denk dat het mijn 6 of 7e keer is. Ja. Ja. Nou, dan moet je eens een keer winnen. Heb ik al een keer. Het zie je niet alleen. Oh, zie je niet alleen? Ja, het was toen een weer de eerste keer voor de televisie doen. Ja. Ja. Maar Nou, we zullen zien. we zullen zien. We wachten jou. Ja. Ja, er waren een paar woorden die ik net vaker gehoord, zoals Meepsk en zulke dingen, maar dat zijn we gewoon met M-E-E-P-S-K weer, niet meer, maar ja. Maar ja, er binnen woorden die ken je dan net, en dan zit je maar wat te rieden wat het dan wijzen maakt. Maar ja. Jan Ibema, hoe is het gong? Nou, ik zwit als een oordrager. Het weer een verrikte heat. En ik hier eigenlijk ook wat te min eten van tevoren. Want ik hier wat blomkoolhand en oordel jippel en toen moest ik de trein hellen. Dus ik was wat droppig jou. Dus als ik het net woon, dan luidt het daarom. Zou het ik zo leuk vinden dat we bij het echte dicté nog wat meer jonge mensen krijgen kennen. Hoe zou je dat als deputaire stimuleren worden? Op school denk ik dat het ook meer lesjank is over hoe Fries in elkaar steekt en was er maar dwang is. Maar ja, sociale media, daar hing je de jongeren en ik nogal uit. Daar keer wij ik hele mooie dingen zien laten. Oké, nou eerst het dicté maar even, Sjen. Ik ben heel benieuwd. Welkom van Allier. Ik ben heel benieuwd hoe het oudoen is. Jimik? Ja. Sietse de Vries, hij stond in skoft ik jet wat mensen ervan voelen? Ja, ze zijn me heel dankbaar. Nou, alle dictées binnen nice en ik roep graag de voorzitter van de jury er nou bij om naar voren te komen, zodat we het even machinaal nice kennen.
Hendrik Sayens van de Frieske Academie. Nou, hoe is het maken? We zijn eruit. Ik dacht bij gewoon mensen, dit is een slagveld. Maar bij oren, wie het heel goed maken. Ja, en de jury had erom vochten waar hij van Anneke Douwman uitje mocht. Waarom? Nou, Die maken zo'n berg fouten. nee, dat wie al je verwachting. Oké. Nou ja, we zijn heel benieuwd hoe het skreun worden moest al jaar. Ja. Dus we zullen nou gewoon de zin belangs. En eerst nog even hoe wij rekenen houden. Oh ja, de puntentelling. De puntentelling. We hebben hele flaters en hele flaters rekenen. 1 flater voor alle staveringsflaters. Verkeerde of missende scherptekens of dakjes, streekjes en dakjes dus. Als stipjes net op een ei staan dat wel mat, nee of niet. Nee is gewoon verplicht. Maar hij en hij, dat hebben we wel allebei de goed rekenen. En schrapjes in woordjes als omt en diet en jet, die ben ik verplicht. Een woord vergeten is ook 1 flater. Een woord te volle dat net zijn is, kan ik me haast net voorstellen. En haatletters en lietseletters. En dat kan hier en daar nog wel eens wat uitmaken hebben vanzelf. En dan een hele flater, dat zijn woorden die los schreeuwen binnen dat het onwarm was, of krijgt ons om. En te min of de volle keppelstreekjes. Zo wordt dus al den dag, ik verklap alvast, daar hoeden dus helemaal geen streekjes in. En die dat verkeerd in had, die had er een hele flater voor kregen. Dat wie het. Goed, dan gaan we naar het dicté. Ja. Naar zin 1. Het is zo'n tafereeltje dat mannen goed wollende huid de aanroende decennia wel eens hoe komen is. Doordat het ziegt. Als het echt ziegde is net van belang. Het gaat om een reactie van de band. Praat net zo neuwer, het tocht. Een woord dat voor de ene generatie bij het vocabulaire van al den dag is in de eigen van de volgende generatie oud-vrenzig. Dan geven we even de dregen woorden in deze zin belangs. Eerst het eerste pad van de zin. Ja, we worden in het Fries altijd met G en CH. En je hebt ziegt en ziegde. En in ziegt moet het met CH voor de T. En ziegde, dan moet het met een G voor de D. En dat had ik een beetje te maken met hoe je het uitspreken. Ziegt, dan is die G een beetje zachter. En bij ziegde, dan had er meer stem. En daarom schreeuwen we die met een D. Is dan de goede staveringsregel. Dat weer het eerste pad. Wat de instjongers in het tweede pad van deze zin? Nou, ik hier al waaien dat al den dag dus gewoon 3 losse woordjes wezen moeten. En er wie nog wel gauw zien die daar toch streekjes tussen hier. En ja, dat is echt zo'n geval van, wat is dit nou? En het is ook heel vervelend dat je daar dan weer hoe stroffelen moet. En dan heb je zo'n woord als oud-vrenzig, dat betekent ouderwets. En dat spreken we uit als oud-vrenzig, maar krijgt hij een woord als prins, doe je dat maar een i en ook maar een z. En verder, ja, dat winnen in deze zin denk ik wel de woorden. Ja, dank u wel Hendrik. We zullen straks weer, maar we gaan eerst voor de volgende zin. Nou, Jelle Bangma van het CDIN. Wij zullen de jaren zin naar zin 2 en zin 3. Ja. Gaurus giet dat mank met een budgettingsverschoving. Als paken, kouden in het hoe taaiig waar had, associeert het zien paniekerige pakens is dat al gauw met klimaatverandering. Mogelijk zelfs dat er zien klaaiing daar voortdurend bij onpast. Als beppe van een huiig of een meepsk. Smjunte eindje verrept vlingen de bansbaan naar de Chinees voor Peking ein. Dat de eerste pad Gaurus. Gaurus moet onmaskreun worden. En daar stien treien worden, maar daar moest een trema op. Taaiig en huiig en klaaiing. En op die tweede i moet wel 2 stipjes vanwege de uitspraak. Bij taaiig ik? Taaiig, dus op de tweede i een trema. Ja. Dan het tweede pad is even. Ja, denk je, huiig is skrikkerig. Dat broeken we toch alle dagen, hè, huiig. Ja. En meepsk, dat is zwak of ziekelijk. En een meepsk smjunte-eindje. Een smjunte-eindje, dat is het wiefke van de smjunt. Dus de smient. Dus dan gaat het om dus een skrikkerig of een zwak eindje.
Nou, dat wordt Meepsk, dat heb ik scherk in het skoft wel jet. Dat is het woord van de dag, hè? Ja, nou die horen we erin. Maar het bestiert in het Nederlands ik, hè? Meeps. Kennen we ik wel, toch? Nee, ik niet. Chinees maakt maar een liedselletter. Want het is een soort van restaurant. En als je nou een inwoner van China hebben, dan maakt het wel van mij een haatletter, een kapitaal. Ja. Ja. Oké. Dan dat redden? Dit weer Sint-Twa, we gaan naar Sint-Rijen. Ja. Sint-Rijen, als het broeken van allerhande nijmoederen worden de oude Rijn irriteert, waarom zou de jonge Rijn dan geen argwage hebben maar van worden als keel of veenje, reuwenstok of risselreuken? Het verschil is dat het goed dat die oude woorden naar verwijzen net meer broekt wordt en dat voor het 21ste eeuwse instrumentarium dan wij geen Friese woorden binnen. Nou, irriteert is het eerste, met mijn Y en 2 keer een dubbel R. 2 keer, hè? Iri en Tjerret. Ja, nee, maar het staat er wel 2 keer in hetzelfde woord. Ja, en dan krijg je keel of veenje. Ja, dat kennen we misschien net meer. Maar dat is dus als een keel D is, dan kan je net op een natuurlijke wijze kjellen worden en dan moet dat keel in stikken snijden worden. In de ko. En dat komt dan in stikken uit de ko. Ja, dat is juist wat vies bij. Nou, letter plakken ze het weer onder elkaar. Ja, dus, ja. Een reuwenstok, dat is een houten harke om het gas om te harken. En risselreuken, een reuken, dat is een koppenpansje. En risselreuken, dat is dan het steltje wat net bij elkaar jaagt. Een risselreuken, ja. Jelle, we zullen naar deel 2 van deze zin. Ja, daar stiert er eens één dreigwoord in en dat is 21ste eeuwske. 21ste is één woord en dan komt er een streepje en dan komt eeuwske. 21ste eeuwske instrumentarium, zo staat het er. Nou, een eeuw, ja, dat is soms een staveringsverhoring, maar het is maar IUW. Weet je, vroeger nog IEU schreeuwen, is het nou IUW. Dat is het. Wist je hem dat al? Goed, dit weer de zin. Tegen dank Jelle. Okay. We zijn daar aan Sint-Fjouwer. Mirjam Vellinga van de AVOEK. Wij zullen deze zin even naschen. Moest hem eerst even voorlezen? Ja, het is een mooie kwartzin, dat is fijn. Worden als grillbruggen, kaartje of riedersigaar voor de alledaagse spraak behouden willen, is geen helpen zijn aan. Het wordt een museum stikken, krijgt als de artefacten dat ze naar verwijzen. Nou, ja, grillbruggen, ja, elke niet weet vanzelfs wat dat is. En je eet dat alle dagen. Nee, er is een stukje bal, een stuk breed met grillen. En grillen, dat zijn van die stukjes uitbakt spek, kaantjes in het Nederlands. Mm-hmm. Ja, en kaartje, dat is maar van wol en van vlaaks, dat is dat maar een kaam uit de ties haal je maar om het daarna spinnen te kennen. Dat is kaartje. Dus het is geen kaartje, dat heb ik wel een paar keer in het dicté, maar het is maar DZJE. En een riedersigaar, weet je misschien wat dat is? Het is een soort van sigaar en het is een sigaar van minder kwaliteit. En die juist aan de malkenrieder. Of diegene die een putje van die dieren had. Ja, ik had het net bedacht, maar dat heet een riedersigaar. Artefacten, ja, om het te schroeven is net heel dreig, hè, want het is gewoon zoals het zaist. En artefacten, dat wordt vooral in de archeologie broekt. Voor dingen, oude dingen die het vonden worden. En het is nou een beetje ironisch bedoeld. Ja, een soort van oude, prehistorische museumstikken. Goed, Mirjam, dat weer Sint-Fjouwer, we beginnen 5. Ja. Oude mensen denken graag dat jet iets alles beter wie. Dat een potje Domini-speelje te prefereren is boven de computerversie van Mahjong Classic of Game of Thrones. Omdat het een groter beroep op een hersencellen docht. Of dat een gruidekuier tussen de tienenblommen, het franjekroet en het skippeneer superieur is aan een stadskuier tussen CNA, Douglas en McDonald's. Begelijks omdat laatste in strijdwezen zo maar de wijing van de snijn. Nou, uiteindelijk, ik denk dat het dreigste weer de Mahjong Classic en de Game of Thrones, dat binnen eigen namen. Geen Frieske worden? Geen Frieske worden, maar dat hier niet op griffel in de gaten. Maat ik mijn haarletters schreeuwen, Mahjong Classic. En Mahjong maat ik nog een H. Dus het is net Mahjong, maar M-A-H-Jong.
Game of Thrones. Ja. Nou ja, dat is bekend, denk ik. Hè? Het volgende pad van de zin. Gruidekuier, dat is eigenlijk niet wel bekend. Tienerblommen. Ja, mooie Frieske blommennamen die natuurlijk ik net een soort meer broekt werden. Tienerblommen, dat is het wilgenroosje. Misschien dat mensen dat nog wat zaait. En dat maakt maar IE schreeuwen worden. Franjekroet is hetzelfde als piepkroet, misschien bekender. Fluitenkruid, wat nou heel mooi bloeit. En skippeneer. Skippen, daar maakt een keppelstreekje tussen skippen en eer. Dat weer een soort mensen vergeten. En dat is lamsoor. Dus dat is ik weer een plantje. Ja, voor de rest had dan nog CNA en Douglas en McDonald's die ik weer alle keer schreeuwen worden, maar daar staat het merknaam het vastkruid. Goed, dank u wel, Mirjam. Alsjeblieft. Voor de laatste 2 zinnen komt Hendrik Seijens, de voorzitter van de jury, nog eens naar voren. Sinds hij is, Hendrik. Sinds hij is, ja. Het drokst maakt de oude generatie hem vaak om het verslijveren van de taal en het grotzemodjen van het Fries en het Nederlands. Paken wil net al te grauwerig oerkomen, maar het liefst zouden de slimste oertrijders met een witboek in een penitentiaire instelling opsluiten. Dat grotzemodje, dat ga ik wel 6 keer zezen maken. Ja, en toch zwaart het gemiddeld wel aardig goed schreeuwen. Maar dat komt omdat ja, DZ en zo, dat jaren je wel en dan weet je ook wel dat je zou schreeuwen moet. Verslijveren? Ja, verslijveren. Dat is gewoon het verkwanselen van de taal. Gewoon dat je de taal net op weerde schatten en dan er maar wat van zezen en wat van bakken. En het grotzemodje, dat is het toch maar mengen, mixen van woorden en van alles. En Fries en Nederlands. En dat bestaat ook als groezemodje, maar dat riemje van grotzemodje, dat maakt het echt een mooi dictéwoord. Het orenpaard van de zin. Ja, nou, Paken, dat is verder wel in water. Dan zitten we nog daar met de penitentiaire instelling. En dat is een vreemd woord, want we hebben gewoon in het Nederlands penitentiaire. We gingen vroeger de Marwai, dat hier gewoon in de thee steen kennen. Maar penitentiaire, daar zit in elk geval ook die tentiaire weer. Dat nemen wij in vaktaal nasaliering in zitten. Dat trots de Noors penitentiaire. En dat schreeuw ik weer met een i. En jaren, dat is met een e en een dakje. En al die Franse woorden dat die e in zit. We gaan jaren in de vocabulaire. Daar is die e dus een e en een dakje. Dat weer deze zin. Ja, dat weer 6 nog hebben we nog hier, hè? Ja. Ach, zei de pessimist. Oer 100 jaar binnen worden als ijsclub, snieblien, ijskop en snievaaier ek verdwenen. En is van het Friesk alleen nog een exotisch goeie oer. Speciaal voor de toerist. De optimist zei, het Friesk is zo taai als jidde. Het eerste pad, de ijsclub. De ijsclub, die hier even uitpikt, dat is I, een lange I vanzelf, dat zijn 2 I's, schreeuw je die. En club, dat is uiteindelijk een Engels woord, maar Engelse woorden kunnen in het Friesk op zijn Engels schreeuwen worden, of op zijn Friesk. En club kan dus echt op zijn Friesk, K-L-U-P, of echt op zijn Engels, C-U, C-L-U en een B. Het mag beide. Als er wat maar grotzemodze is, de weer in dicté, daar stier dan wel een C, maar ook een P. Dat is verkeerd. En dan hebben we daar nog de I's-kop. Vooral de laatste letter, dat is een B. En dat is de kobbe, dat is een C-vogel. En in dit geval de I's-kop, in het Nederlands de burgemeester. Een wat gruttere C-vogel, lijkt het wel wat op een zilvermuil. En die schreeuw je dus als kop, maar een B, want die zegt eigenlijk wel kobbe. En in het meertal is het kobben. En daarom wordt er zo'n een B schreeuwen. Krijgt dus in het Nederlands maar goed en goede. Dat de D dus in het tweede wordt verschijnt, maar in het eerste wordt als T uitsprutsen wordt. Ben ik mensen niet dachten dat ik ijskoep zei. Ja. Het is veel makkelijker geweest, denk ik. Nou, dat is ook een vreemd woord, hè? Ja. Ja. Nou, het laatste stukje. Het stukje nog, de optimist zei, het Friesk is zo taai als jidde. En dat hij hem hier, jongen, ik wel weer vernoemd, dacht ik. En dat is afval van vlaaks. En dat bleef het oer dus nadat je het vlaaks bewerken hebben. En dat is in het Nederlands besteedt het en dan heet het heden.
Maar ja, het Vlaaks, dat is ook een oud handwerk dat meestal vroeger bij in het braakhok ziet en dat doen we hier te dijk niet meer. Nee. Nou, het laatste woord wie ik vrij dreig word, maar dit weer het dan, het dicté. Ja. Van Sietse de Vries. Nog een keer bedankt, Sietse. Ja, Hendrik, nou ben we daar aan de uitslag. Zullen we eerst de bekende Friese dwan? Dat gaat dan om het laaien dakje. Hoe schrijft dat? L-E-I-E-N. Eerst het aantal flaters. Maar dat zeg ik verkeerd, het is maar dubbel A. Ja, ik dacht al. Ik denk, ik kan Hendrik dan net verbeteren. Hij is me toch weer te pakken. Nee, nou, het aantal flaters. Het aantal flaters, dat weer 22. En dat weer aardig goed, want het weer vrij pittig dicté. En de winnaar van het laaien dakje is Tamara Skopper. Jongen, jongen. Nou, Lokwenske. Ja, dankjewel. Geweldig. Ja, wat leuk. Boppenverwachting? Ja. Ja, ik net dacht. Waar komt het heen? Ik denk dat ik het een week omhoor, toch? Ja, kom op. Ja. Nog een bos bloem, alsjeblieft. Dank. Ja, Hendrik, en dan nou, gaat het om het gouden dakje. Het gouden dakje, maar we Voor eerst de tweede prijs. Ja, zeker. Ja. We beginnen bij nummer 3. Nummer 3, dat weer mijn Alve Flaters Jan Ibema. Ja, dankjewel. Of ja, vorig jaar eerst en nou tweede. Ja, ik heb wat flatter geweest van u. Ja. Hoe kan dat? Nou, ik heb het in Skoft op een hieten en op te min eten scoot. Dus daar wil ik het ik maar op horen, ja. Ik moest de trein hellen en toen ging het eten eigenlijk nog net op. Dus ik was erop nog heel waai. En daar wil ik het maar op afscoren, ja. Ja, doe maar. Ja. Nou, tweede is ik mooi, Lok. Ja, net, dankjewel. Ja, dat is heel goed. De nummer 2, Hendrik. Nummer 2, het wie een speeltje van hele punten, maar 10 en hele flater Tineke Hoekstra. Ja, Lokwenske. Dankjewel. Lokwenske. Dankjewel. Geweldig, dit ging nooit af. Nee? Ik haal vaker meiden en nou, het is wel hartstikke mooi. Ik ben lekker verheerd als de Maren, maar dit ging nooit af. Nou, hartstikke mooi, dankjewel. Ja. Geweldig. Dankjewel. Ja, nou ben we toch echt aan de nummer 1, Hendrik. Nummer 1, weer een hele punt verschil. En dat is 10 flaters dan. En ja, dat lijkt een heel soort, maar het is gewoon een dreig dicté. Maar die hele, en zo, dat telt ik heel vlug op. Eerste plak 10 flaters, verder Dijkstra. Nou, geweldig. Ja, het zie je niet alleen ik. Is dat zie je niet alleen? Ja, dacht ik. 2006. Ja. Ja. Nou, ben blij. Nou, ja. Ja. Het gouden dakje omheen je, alsjeblieft. Dank u wel. En een Dank u prachtige wel. pennen. Vond je het net dreig? Ja, ik zei, correct als oren dacht ik een beetje. Maar het is beter gegaan dan oren. Dus het weer blijkbaar wat makkelijker dan de oren keren. Maar ja, het weer wel een pittig dicté. Nou, Lokwenske, hè? Bedankt. Dat is belangrijk, alsjeblieft. En graag nog een keer een applaus voor alle winnaars van Jong. Ja, en dit wie het dan van Joen, het Grut Friesk Dicté 2016. Verder Dijkstra had het won. En je hem ik alle jaar tegen tank voor het Maidwan. En ik je hem thuis tegen tank voor het Maidwan. En ik hoop dat je hem het leuk vond en dat je hem takken meer weer mij doggen. En dat je de uitslag van het dicté, of in elk geval de tekst van het dicté, nog eens nalezen willen. Dat kan op omroepfriesland.nl/Friesk Dicté. Tegen tank alle jaar en graag on takken meer.